En zo zocht de iersfontein er dan uit. Eindelijk staat hij te plak op de merk in Dokkum. Ja, het is heel bijzonder om hier te zijn en om te zien dat de fontein op de markt in Dokkum is gearriveerd. Een bijzonder moment. Er hing het een lange skiernis onder de plaatsing van de fontein. Waar het eerst opkeert troch bezwiermakers, letter wie het benamen de techniek die het voor vertraging zorgen. Ik vind dat als je een werk in de openbare ruimte maakt, dan heb je een hele grote verantwoordelijkheid. En dan moet je ervoor zorgen dat het goed is. Want het moet er langer staan dan in 2018 alleen. En in dit geval beginnen we in 2019 en ik hoop nog een lange tijd daarna. Ja. Het is 2019, dat is ontzettend jammer natuurlijk. We hebben ons best gedaan om in 2018, net als de andere fonteinen, in het voorjaar klaar te zijn. Maar vanwege het karakter van deze fontein, de complexiteit, is dat niet gelukt. Complex is het zeker. Dat wordt al duidelijk als je naar het leerlingenwerk joggen. En hier zit in wezen de koelleiding die vanuit de put gestuurd worden. Hier zit de besproeiing of de nevelbesproeiing van de fontein zit hierin. De verlichting van de fontein komt hier naar binnen. Wat komt hier niet naar binnen? De fontein werkt het nog net. Alles moet nou nog onsletten worden. Maar als het 24 februari Safir is, dan... Als hij één keer geopend is en als hij het doet, dat we met z'n allen begrijpen waarom dit langer heeft geduurd. En ook de tijd die het heeft gekost zullen vergeten. Want ik denk dat het resultaat straks verbluffend gaat zijn. Hij is nog veel mooier geworden. Ik vind echt, de mannen van Staal hebben zichzelf overtroffen met dit werk. Ik vind de kleur, de vorm, de lijn, het is echt heel erg mooi geworden.